Ja, lieve vastelovensgroei. We hebben weer een activiteitendag. En we zijn van mening dat we hier vastelovend toch een beetje moeten vieren. En je weet het, echt in de buik hebben we overal verstand van. Dus dit weekend hebben we voor de vastelovensfeest digitaal. Je kunt je allemaal metkijken, je krijgt een coupon, dus je kunt online metkijken. En veel hebben we gemeend zelf lekker spullen te maken in de vorm van vastelovensvoer en een lekkere pizza. John, u wie het is jong? Ja, ik denk het wel, hè. Met de vorm kloppen links en rechts. Nou, ik heb de roller bij San geleend op het nachtkastje, dus het gaat allemaal goed komen. En ik wil je eigenlijk allemaal een fijne avond toe wensen. Zet hem lekker in de oven, peuzel hem op. En sommige luiden drinkt er een lekker pilsje bij. Dan, ik denk dat we zo. Moet je nu nog rollen, hè? Zo, nee hoor. Kijk eens wie zo. Nou, je ziet het is hier allemaal in deskundigheid. We wensen jullie een gezellige oven toe. We gaan hem in de oven zetten. En zorgelijk medicijn die allemaal kroeg. Kunt je dat lekker gewoon oprollen. En dan kunt je hem toe opwarmen en dan komt dat goed. Oh, dat vind ik wel goed zijn, joh. Dat is kostelijk voor, kostelijk voor. Ja, Ik heb de pizza shop hier. Ja, Hop. Hey. Nou, dat is ook een zwaar werk, denk ik. Ja. Nog over. Hup, de oven in. Veilig. Hallo, even wachten. Ja. Hoe is mijn plaats? Oh. Goed, ja, zo'n. En Ik denk het wel. ja, mensen. Hey. Nog over. Wat prachtig. Vliegen zie je. Prachtig geworden. Jongens, dit is de pizza. Lekker in de oven. Laat hem smaken. En voor je een chique oven toe. Voilà.